Venlo krijgt de eerste vrouw een beeldje in de Jodenstraat. Ik vind het een hele grote eer, maar ik ben toch nog steeds verbaasd, want ik vind het ook een beetje akelig. En in Kessel wonen 5 kandidaten van de gemeenteraadsverkiezingen in dezelfde straat. Dat en meer lokale verhalen, je ziet het in Rondje Limburg. Het is weer tijd voor een Rondje Limburg, waar we de mooiste verhalen van de lokale omroepen delen. Hier in de Jodenstraat in Venlo staat iets bijzonders te gebeuren. Daar komt namelijk voor het eerst een bronzen beeldje van een vrouw. De voorzitter van de stichting Bronzenbeelden Venlo in de Jodenstraat met Nies. Inderdaad, hartstikke mooi niet zelfs. Daar komt een nieuw beeldje bij. En dat nieuw beeldje is niet alleen niet, maar dat is ook van een mevrouw in dit geval. En die mevrouw die leeft nog. En dat vinden we een hele speciale extra dimensie die we er deze keer aan kunnen geven. Dus een vrouw die een beeldje verdient en die nog leeft. Nou, als we nou allemaal nadenken, kan er eigenlijk maar één naam naar boven komen. Dan ben ik benieuwd, Harry was er mee komt. Hannelore Winter? Wie kent zich het zo rooien? Natuurlijk Hannelore. Als je kijkt naar 65 jaar vastloverservaring. Gans Venlo kent hem. Iedereen kent zijn leedjes. Het is gewoon een van de mensen die het al jaren verdient. En die gaan we dat nou dit jaar ook laten toekomen. Ook nieuw is in deze werkwijs is dat je ook nog nooit hebt meegemaakt dat degene dit beeldje kreeg over de schouder mee aan het kijken is. Er is overal de schouder mee aan het kijken en die zou ik zeker wat ervan vinden. Zo kennen we Hannelore wel. Moest hem straks maar eens even vragen als hem tegenkomt wat het ervan vindt en wie het ermee om wil gaan. Ja, kijk, dan komt ze aangewandeld. Hannelore Winter. Je kreeg een beeldje. Wie is dat? Ja, ik vind het een hele grote eer, maar ik ben toch nog steeds verbaasd, want ik vind het ook een beetje akelig. Wat was het die verbazing dan in? Die verbazing dat ik die kans kreeg om ook nog zelf te zien wie in deze straat, waar ik altijd geleefd heb, ik kan het nog gar niet begrijpen, echt begrijpen. Dat moet nog allemaal inwerken. Hè? Heb je er ook een beetje zin in? Poseren, rechtszitten? Nou, poseren en rechtszitten, dat zal wel lukken. Zoveel iver heb ik nog wel. Er wordt nog gezocht naar sponsors om het financiële plaatje rond te krijgen. Er is ook contact met een potentiële kunstenaar. En dan moet er ook nog gewerkt worden aan schetsen en modellen, voordat er daadwerkelijk zicht is op een beeldje. En met al is het dan toch wel pak een beet een 3/4 jaar weer voordat dat inderdaad klaar is. En dan pas kan het geplaatst worden. Dus daar kun je nog wel wat bekijken, ja. Ja, daarom vind ik het ook akelig, want nu moet ik ook wel goed blijven leven. Hè? Want ik vind al dat ik zo heerlijk oud ben geworden, maar dan moet ik nog ouder weer. Ziet je te boeken als zangeres op de opening van nog eigen beeldje? Nee. Nee? Wat kan je iets zeggen als het beeldje wordt onthuld? Oh, als het bestuur dat per se wil, dan doe ik dat ook nog. Ja, en wat zou het mooi zijn om die prachtige stem van Hannelore Winter nog een keer te horen tijdens een feestelijke onthulling. Waar de stemming er ook goed in zat, was bij de iftar in Wessem. De iftar staat voor de maaltijd waarmee de Ramadan wordt onderbroken van zonsondergang tot zonsopgang. En om het niet alleen, maar samen te doen, hebben een aantal Turkse gezinnen het initiatief genomen om er een bijzondere maaltijd van te maken. Met heel veel eten. Delen gezellige tafels, gezellige tijd. Als wij samen elkaar goed leren kennen, dan kunnen we meer contact voeren. Eigenlijk liefde hebben, meer liefde hebben. Daarom vinden wij belangrijk. Sorry, mijn half Nederlands. Ja. Ik woon 3,5 jaar in Nederlands. Ja. Uiteraard hoeft ze zich daar niet voor te excuseren, want het Nederlands gaat er juist heel goed af. Dat heeft ze geleerd van John, die meerdere Turkse families geholpen heeft toen ze aankwamen in Nederland. Zeker de afgelopen jaren is er gaat geregeld moest worden waar haar Nederlands nog niet voldoende voor was. Kosten we daar helpen. Mijn vrouw en ik zijn er heel ingerold door onze buurman. Die kwam 3 jaar geleden neven ons wonen. Gans alleen. Hij heeft 2 jaar zijn vrouw en kinderen niet gezien. Eigenlijk een soort bonuszoon van ons geworden. En die vrouw en de kinderen zijn daarna gekomen. En daar geldt hetzelfde voor. Naast moslims is het bij deze iftar juist van belang dat ook mensen van een ander geloof kunnen aansluiten. De eerste motivatie was van ons. Wij moeten bedanken mensen, want ik ben hier gekomen, heel veel mensen ons geholpen qua taal, qua hier om te winnen. En dan merken ze ook dat hoe langer dat
Oost-Turkse vrienden hier zijn, dat ze steeds meer relaties krijgen binnen de gemeenschappen in Maasgouw. En dan speelt deze bijeenkomst een heel belangrijke rol om dat te verdiepen. Geef ons levensvreugde, geef ons kracht om alle moeilijkheden te doorstaan. Wat vind je ervan dat ze dit organiseren? Ah, geweldig. Het is al, als je zo'n opkomst ziet, dan begrijp je dat al heel goed. Dus absoluut. Ik wil ook graag de Nederlandse mensen onze cultuur ook leren, want we wonen sowieso ook in Nederland. Ja, ik vind het fijn. Als die mensen allemaal bij elkaar samen eten. Want we doen ook veel voor jullie. We doen vrijwilligerswerk, we doen taallessen, we wijzen hun een beetje de weg. En dan gaan ze ons dit terug. Prachtig toch? Ja. We willen ze altijd een keer met doen. En ook de waardering laten merken aan de mensen die wat daadwerkelijk de moeite nemen om dit eten te maken. Ik ben echt trots en ik ben blij. Ik hoop dat deze activiteit gaat door en nog meer groot worden. Ja, wie weet schuiven er volgend jaar dus nog wel veel meer mensen aan bij de iftar in Wessem. Waar ook tradities in ere worden gehouden is in Lottum. Daar vindt namelijk voor de 3e keer de Passion plaats. Wel in een ander jasje en met een andere naam, namelijk Geef mij nu je angst. Wat vroeger eigenlijk een beetje de religie was die door de drijfveer was, het ganse leidersverhaal, nou dat is een beetje in Nederland overspoeld door allerlei andere initiatieven van dezelfde aanpak. Nou, we gaan het nou dus echt anders doen. We geef mij nu je angst, dus dat betekent dat we eigenlijk proberen dat parallel te trekken tussen wat we nou meemaken overal in de ganse wereld. Kijk maar hoe heen. Verlies, angst, dood, bedreigingen, naar datgene van wat er toen is geweest. We hebben een koer van 40 man boven op het priesterkoer zitten. Dan hebben we daarvoor een figurantenkoer, dat zijn ook nog 40 man. Die lopen tussen de rest van de speulers door. En we gebruiken dat de ganse kerk veel spelen. Dus als je dat voor gaat stellen dat er dadelijk de mensen in de kerk zitten, die hebben het gevoel dat ze onderdeel van het ganse verhaal. Dus daarmee nemen we eigenlijk een stuk afstand van het religieuze stuk van de kruisweg. Maar gebruiken dat wel als leidraad om het proces te volgen. De 3e editie van de Passion is niet alleen anders, maar ook groter dan ooit. Dit is groter dan ooit, ja. Echt niet qua organisatie, maar ook qua uitvoering. En zo. Omdat het doet zoveel. Er wordt echt, nogmaals, toneel, zang, licht, theater, cultuur. En die verbinding die je daarmee krijgt, is eigenlijk uniek. Dat is dan de samenwerking die je hebt, net zoals het koor, dat is gevormd uit verschillende mensen van verschillende koren. Nou, die verbinding uit de verschillende dorpen, die hebben door mij bewerkstelligd. De muzikanten exact hetzelfde. De speulers, nou, met aanmeldingen, dus mensen stonden in de rij om zich aan te melden en door mij te mogen doen. Echt, dat is ook, iedereen heeft een heel trots gevoel bij. Straks zie je een interactieve kaart over de oorlog in Venlo. En dan hebben ze de telefoon en de komt ergens op een plek in de telefoon, geeft dat daar niet beneden en door. En dan weet ze iets van wat die plek verbindt aan de Tweede Wereldoorlog. Maar eerst naar Kessel, want daar wonen maar liefst 5 kandidaten voor de gemeenteraadsverkiezingen in dezelfde straat. Ik ben Saskia Vervoort en ik woon op het Veersterpad. Ik ben Henk Vorst en ik woon op het Veersterpad. Mijn naam is Dick Holthuis en ik woon aan het Veersterpad. Mijn naam is Jerry Snetslaar en ik woon op het Veersterpad in het prachtige Kessel. En ze staan alle 4 op de kandidatenlijst voor de aanstaande gemeenteraadsverkiezingen. Verdeeld over 3 partijen, lokaal Pela Maas, CDA en VVD, wonen ze nog geen 200 meter van elkaar vandaan. Wat maakt het Veersterpad in Kessel zo aantrekkelijk voor politici? Het feit dat hier specifiek zoveel kandidaten zijn, daar zou ik niet echt een verklaring voor kunnen geven. Ik denk wel, hoe ik Kessel ken, dat we wel in de algemeen een heel betrokken dorp zijn. En dat vertaalt zich dan ook met heel veel kandidaat-raadsleden. Als je kijkt naar onze partij, naar het CDA, hebben wij bijvoorbeeld 6 kandidaten alleen al uit Kessel en Kesselijk. En dat is relatief een andere dorp. Als je kijkt naar de bevolking, is het echt een mooi aantal. Het is een heel mooie, authentieke straat van Kessel. Het gaat naar het veer, daarom heet het ook Veersterpad. We wonen vlak bij de Maas, weliswaar niet met uitzicht op de Maas, maar dat is ook helemaal prima. En een mooie, waar wij voor gekozen hebben, is omdat wij een authentiek huis wilden wonen. Regelmatig stond de Kesselse straat op de politieke agenda, onder meer vanwege het woon- en zorgcomplex aan het Veersterpad 13. Na jaren debat en meer dan 300 zienswijzen werd in 2024 de vergunning verleend. Richting de verkiezingen van dit jaar is het op politiek vlak rustig rond het Veersterpad.
Ja, zover ik weet wel dus. Maar god, in Kessel weet ik nooit wel een keer iets oplopt. Maar dan maakt de Kesselsdorp wel mooi. Dus er leeft altijd wel iets, dus dat is goed. Politiek gezien is het nu rustig op het Veersterpad, maar iedereen wil er natuurlijk wonen op het Veersterpad. Ik zeg altijd, het is de mooiste straat van heel Pelemaas. Dat is natuurlijk niet zo. Iemand anders vindt een andere straat wel heel mooi. Maar als je hier in de zomer fietst of loopt, ja, en vooral vanaf Pasen, ja, is het echt super. Eigenlijk zijn het 5 politici die aan het Veersterpad wonen. Namens het CDA is ook Peter Joosten woonachtig in de straat, maar hij was niet bereikbaar voor deze reportage. Hoewel de politieke verschillen er zeker zijn, is daar op het Veersterpad niet veel van te merken. Zeker omdat ik zit samen met Henk Vorst, die hier ook op het Veersterpad woont, bij Lokaal Pelemaas. Wij zijn dus een lokale partij met name. De andere partijen vinden dat van zichzelf ook, maar wij zijn het echt. Dus nou ja, dat is zeker leuk om daar zienswijzes over met elkaar uit te wisselen. Je kijkt wel eens, je komt er mensen tegen en praat je over het weer. Zeker nu natuurlijk, het is prachtig weer. Maar goh, hoe gaat het, hoe is het, is er wat gebeurd, wat speelt er? Ja, nou, en dan hoor je het toch van alles. Met nog minder dan 2 weken tot de gemeenteraadsverkiezingen zijn de campagnes in volle gang. Het is een drukke periode voor de politici, maar de kandidaten die woonachtig zijn aan het Veersterpad in Kessel kijken er naar uit. Ja, veel keuze dus voor de inwoners van Kessel. Helaas gaat campagnevoeren er niet overal even vreedzaam aan toe. In diverse gemeenten zijn campagnematerialen vernield of weggehaald. Ook in Zevenen. Ja, in de nacht van vrijdag op zaterdag is hier een VVD-bord verdwenen. En ik was nog niet hier geweest, maar ja, ik vond zojuist de tie-rips en ja, die zijn gewoon doorgeknipt. En ik had me al eerder geërgerd. In het dorp waren sandwichborden ook verdwenen. Niet alleen van onze partij, maar ook van andere partijen. De wind kan een rol gespeeld hebben van vrijdag op zaterdag. Maar gezien de beschadigingen verwacht ik dat niet. En ja, waarom die agressie tegen zo'n bord? Als iemand het oneens is met iemand, pak dan de telefoon en bel diegene op. En met gesprekken kom je er dan uit. Maar het bord zomaar vernielen, wat ik toch verwacht, ja, dat is not done. Ik heb 4 jaar geleden, toen was het carnaval. Toen zijn er ook wat borden vernield. En dan kan ik me voorstellen, als iemand te diep in het glaasje gekeken heeft, ja, dat dat dan gebeurt. Maar ja, nu zijn we in een rustige tijd. En ja, blijf ja, durf ik wel zeggen, met je poten van de borden af. Raadslid Peter Lallieu heeft een duidelijke oproep aan de vernielers. Ben je het ergens niet mee eens, kuur je dan niet uit op zo'n bord, maar neem de telefoon of mail met de betreffende persoon en praat erover. Ik bedoel, we hoeven het niet met elkaar eens te zijn, maar ben wel eerlijk en open en duidelijk en doe niet iets stiekems. En ja, dat is niet tof. Een duidelijke oproep van de politieke partijen. Door naar Maastricht, want daar verscheen een gigantisch object. Gisteren arriveerde op het terrein van papierproducent Sappi een enorm gevaarte. Er werd een 120 ton wegende en 24 meter lange stoomaccumulator, een groot vat waar warm water in gaat, de werkplaats opgereden. Een stoomaccumulator, ja, voor ons is dat eigenlijk de laatste stap van onze energieroadmap. En ja, die energieroadmap zijn eigenlijk allerlei projecten die als één geheel eigenlijk voor ons onze transitie op energiegebied zien. Laten zien. En dit is eigenlijk de laatste stap waarbij we eigenlijk stoom, dus warmte die opgewekt wordt met onze e-boilers die we een tijdje terug geplaatst hebben, nuttig kunnen inzetten en daar warm water voor creëren. Die we dan eigenlijk op een later moment weer kunnen omzetten naar stoom. En die stoom kunnen we dan gebruiken aan onze papiermachine. Hij heeft een flinke route afgelegd vandaag volgens mij, of niet? Nou, vandaag niet alleen. Uiteindelijk is hij maandag vertrokken vanuit Hengelo, van Bilfinger, waar hij gebouwd is. En is hij van over het water is hij dan naar de overzijde van de Maas getransporteerd, waar hij vanochtend afgeladen is of gelost is. En dan is hij via de weg dan over de Noorderbrug richting de plek waar hij zo meteen komt getransporteerd. En ja, nu staan wij bij het laatste punt dat hij eigenlijk zo meteen op de plek gehesen wordt. Ja goed, dus nu als die plaats is, denk ik nog een dikke maand en dan gaan we langzaam zaken in bedrijf nemen. En dan hopen we dat we hier heel veel voordelen van krijgen in de toekomst. Dus, Hoe blij bent u ermee dat hij echt komt staan vandaag?
Nou ja, ik ben heel blij. Eén, het weer is perfect, want ja, we hadden eigenlijk 2 weken eerder geleverd moeten worden. Ja, toen regende het, dus we hebben het juiste moment gekozen. En eigenlijk, ja, dit maakt voor ons wel, nu kunnen we ook verder. Nu kunnen we ons project afbouwen. En daarmee ja, uiteindelijk ook onze doelstellingen van minder CO2, gas besparen, dat soort dingen kunnen we dan verder realiseren. Dus het helpt Sappi weer een stapje vooruit om meer te verduurzamen en ook onze kosten onder controle te houden. Grote stappen voor de papierproducent. In Venlo is een site gelanceerd over Venlo in de oorlog. De site laat zien dat er veel plekken in de gemeente waren die te maken hadden met de Tweede Wereldoorlog. Dit is de Keulse Poort en dan gaan we terug in de tijd naar 2 maart 1945. Dus 81 jaar geleden. Lop hier een Amerikaanse fotograaf en die fotografeert precies op de plek waar wij staan. Duitse soldaten die krijgsgevangen gemaakt zien. En die komen uit de Spoorstraat en die lopen zo over de Keulse Poort en komen ons heen tegemoet. En dit is niet de enige foto die je op de digitale oorlogskaart kunt terugvinden. Op verschillende locaties in de gemeente vind je op de kaart plaatjes uit de oorlogstijd met daarbij behorende toelichtingen. En het is wel mooi, dan loopt ze door de stad en dan hebben ze de telefoon. En de komt ergens op een plek in de telefoon, geeft dat daar, ik ben heen en door. En dan weet ze iets van wat die plek verbindt aan de Tweede Wereldoorlog. Er is heel veel info over Venlo, maar het is allemaal sporadisch, het is verspreid. Heestet, Dorset wat. En we moeten dat eigenlijk proberen te koppelen. En ons doel is op termijn om het uit te breiden naar de rest van Noord-Limburg. En het leeft zelfs nog gans Limburg. Derks en Ketelings haalden hun inspiratie voor de kaart uit hun eigen theaterproductie eindelijk vrij. Die ging over Venlo in de oorlog. Ja, die theatervoorstelling was zo'n enorm succes. Maar we hadden tijdens het maken van die film hebben we natuurlijk zoveel materiaal gevonden en ontdekt. Ook onder andere in het gemeentearchief, maar van verschillende plaatsen. En heel veel van die beelden hebben we niet gebruiken. En de foto's die we hier gevonden hebben, we vonden dat we die moesten delen met de stad. Dat mensen zien van, ja, wat is er destijds gebeurd. Als ze nog meer wil weten, ja, dan kunnen ze natuurlijk in Beuk terecht, in artikelen terecht. Maar eigenlijk heel compact de informatie over de Tweede Wereldoorlog in onze gemeente. Een hele bijzondere gemeente in de Tweede Wereldoorlog hebben we nou op die digitale kaart bij elkaar gebracht. De heren zijn nog lang niet klaar met het doorspitten van alle archieven. Het wordt absoluut groter. Ja, we hebben nu over de 100 point of interest die erin staan. Maar ja, nee, dit is een begin. Het wordt veel groter, absoluut. En met die interactieve kaart hier in Venlo zijn we aan het einde gekomen van ons Rondje Limburg. Wij zijn er volgende week weer met nieuwe lokale verhalen. Tot dan!